We zijn vandaag inderdaad met de formateurs bijeengekomen om te spreken over de situatie, over het werk dat UNHCR hier doet. De situatie van de ongedocumenteerde vluchtelingen en migranten hier op het eiland. En hoe wij de overheid kunnen ondersteunen om oplossingen te zoeken en voordeel te halen uit de situatie. Wij denken door het versterken van het asielprocedure, wat al bezig is, maar wat verder versterkt kan worden, dat dit een van de belangrijkste dingen is om aan de internationale verdragen te kunnen voldoen. Daarnaast denken we dat het zeker van belang is om te zorgen dat er duidelijkheid is over de mensen die hier op het eiland zijn. Zorgen dat mensen geregulariseerd worden, waardoor mensen kunnen bijdragen aan de belastingen, aan de AZV, aan de SVB en een goede bijdrage kunnen leveren aan de samenleving hier op Aruba. Wij zijn heel blij dat we samen met de overheid, de huidige overheid, inderdaad ook het Quality Assurance Initiative hebben gestart. Waarin een aantal tips zijn gekomen en duidelijkheid over wat er nodig is om het asielsysteem te versterken. En wij hopen met de nieuwe overheid door te kunnen gaan met het versterken van dit asielsysteem. Zodat het inderdaad volgens internationale wetgeving gedaan wordt. Er zijn op dit moment wel een aantal asielzoekers, maar die wachten nog op hun uitslag of ze erkend kunnen worden als vluchteling of niet.